Boa noite, televidente. Bombini. Boa noite, televidente. Bombini. Boa noite, televidente. Bombini. Boa noite, televidente. Bombini. A continuação, Telenotícia. Vivo for di studio ng ni Telearuba na Post Chiquito. Feliz noite, televidente. Bombini na Telenotícia. Aweta Jaranson, dia 5 de julho, amita Ivo Yanes. Feliz noite, amita Angie Derek, senhor da passa emissora para nos titular de AWE. E da Telenotícia AWE, secretário de Estado de Holanda, junto com o governo de Aruba, da conhecer projeto ng inovador de estudante ng Kwakumisay Taller Kingdom Startup na Universidade de Aruba. Además, Inspiring Corner abre na Welcome Plaza a comissão de promover inclusão, criatividade e independência econômica para pessoas com limitação. Também dos princesas volve a Aruba com o título ng importante que logra durante um certamen de beleza que toma lugar na República Dominicana. Además, graduado na Ibero-American High School celebra logro acadêmico importante e começa capítulo novo de ng futuro. E da notícia internacional, República Dominicana garantiza salubridade e seguridade para mais de 6,000 atletas que participam na Wega ng Centro-Americano e de Caribe. E televidente, nós começamos a mesura com o informe, geração nova de entrepreneurs caribenhos que tem a oportunidade para transformar a ideia ng inovador de projeto ng real que por aportar solução na reto ng dinos isa ng Kingdom Startup Program que reúne estudiantes ng Universitário de Aruba, Curaçao e San Martin de trayecto intensivo camina ng lotra hariba problema ng real que afecta a comunidade ng insular. Com guia de mentor ng eksperto, taller ng prático e colaboração entre participantes de diferentes islas, estudiante ng Lopasa for de uma ideia inicial para uma empresa válido, desarrollando no mesmo momento o conhecimento, confiança e rede profissional necessário para iniciar um próprio negócio no futuro. Tem quadro de visita do secretário de Estado Eric van der Burg na Aruba é mandatário junto com o ministro Helen Cruz e também o ministro Geoffrey Weaver a visitar um estudante na Universidade de Aruba para sinahai vista do processo que o estudante passa dentro e com o projeto para finalizar. Het is een samenwerking tussen de Universiteit van Aruba, de Universiteit van Sint Maarten en de Universiteit van Curaçao. En met deze universiteit hebben wij een entrepreneurship programma gelanceerd, een summer school van 6 weken voor studenten uit Sint Maarten, uit Curaçao, uit Aruba. En alle studenten zijn nu hier op Aruba en we hebben het programma. Dus we voeren het programma uit. We zijn afgelopen maandag begonnen. Ja, dus we zitten nu een week hier op Aruba. Daarna gaan de studenten weer terug en doen we de rest van het programma online. En in augustus komen ze weer allemaal naar Aruba en dan hebben we onze Showcase Day. Dan gaan ze presenteren aan de community, aan alle stakeholders, aan alle partners, wat ze hebben verzonnen eigenlijk als oplossing voor bepaalde problemen die leven in de communities. En wij hopen natuurlijk dat er uit een aantal van die ideeën een echt bedrijf gaat komen. Dat de next generation of Caribbean founders wordt. Als je succesvolle bedrijven wil bouwen, dan moet je niet wachten tot het bedrijf al voor een deel tot wasdom is. Maar dan moet je eerder beginnen op de universiteiten met de studenten. Want je ziet dus dat innovatie overal in de wereld komt uit de universiteit. Dus als je die academic founders een boost kan geven, ja, dan lanceer je daarmee een enorme reeks van nieuwe bedrijven. En dat wil je, want laten we kijken naar de economie van Aruba. Toerisme. Super succesvol. Is ook hartstikke goed. Maar ook een succesvolle economie moet kijken naar, oké, wat wordt de volgende stap die we moeten zetten in onze economie? Niet
anders dan toerisme, maar niet zo van, oh ja, dit is in plaats van toerisme. Nee, daarnaast kan je ook diversificeren in je economie. En dat is wat we hier aan het doen zijn. Ik ben er heel blij mee dat tijdens het bezoek van de staatssecretaris dat zoveel leden van de regering hier zijn om met de studenten in gesprek te gaan. Dat is natuurlijk hartstikke mooi. Kingdom Startup Program é programa que é organizado pela universidade junto com a parte de representação de Holanda na Aruba e Curaçao. É programa que caminha com jovens também junto de setting universitário e nanta sim basicamente como para botar entrepreneur, como para scale up, como para convertir a ideia de negócio e é tipo de programa aqui está importante para estimular nos jovens que não necessitam empregado amanhã, pero porta dois de mesmo negócio, dus para assim aplicar o qual nanta sim na universidade, knowledge general que não tem, pero também por de pensa como convertir essa ideia em uma ideia comercial e amanhã hora acaba o estudo universitário, botar negócio, por começar negócio, você compra manejar negócio e você compra competir no mundo, vamos poner mundo de negócios, de uma economia que está inovativo, caminha com é uma que tem melhor ideia, não está bem adiante, então é tipo de programa aqui está sumamente importante para estimular os jovens para ter entrepreneurial mind e nós estamos contentes com o tipo de colaboração aqui existe de caso aqui também junto com o secretário de Estado de Holanda, também com a Universidade de Sint Maarten, a Universidade de Curaçao, nós temos 13 mais stakeholders junto, setor privado, setor público, tudo em benefício de nós jovens. Estava par de dias passar com uma escuta que está vindo também, perto hope leuk que para sobre sempre nós está aqui na banda aqui de oceano e Holanda está toch pasta leu, pero do que está programa que está colaborar entre Full e Kingdom, está hope importante que tem gente voor die Holanda aqui também e staatssecretaris está envolvido com Kingdom Affairs, dus é hope importante que eta que nós tem estudantes, nós tem universidade aqui também que está trazer problema nang echt die isla nang mis. Dus met spera que eta sinha basta awe e tem bom vista riba kiko nós está hasi nos estudiante e instituto nang aqui nang riba isla nang. Hope die estudiante que nós tem caba na universidade de Aruba também nanta entrepreneurs ding nang kier vira entrepreneur. Pero na universidade eigenlijk nós não tem programa que support is aqui full. Dus com o startup program nós tem tool para ajudar para chegar a goals de entrepreneurship acaba durante a estudie e mais sucesso depois. E door que nós estamos junto com o startup program, está algo que nós por incorporar, portar em futuro em programa na universidade mesmo. Tour e grupo não está apresentar problema que não está tackle, que solução não tem, ou que solução não está pensando e cosmonta ku tour e guest nang ku te awo ku te bai na tour e meso nang ting sun nang ting nang input tambe kung nang po yuda nang dus por exemplo nossa para na mesa ku estudiante di Curaçao ku ta pensa riba tra blocki nang pa construction for the waste maar bis nang ke potabos nang po bai visita ecotech rato pa sobre nang ta basic pa separation di waste kaba e po hai bom vista que material nang bo por usa e que con bono por usa para essa aqui. Dus na maneira pota staatssecretaris ting so entrada nang para hinda kuting hotiki placa of pota ku outro hinda nang ding politiek ku po juda nang ku development die solution nang também. Dus eigenlijk orde nang tasali aqui nang mister tamas leoding nang development die solution nang. We hebben een website, thekingdomstartupprogram.com. Het is een vrij uniek programma dat we zo samenwerken in de Dutch Caribbean natuurlijk. Want we zijn echt op zoek naar die volgende leider, die volgende eigenaar van een bedrijf. Die ineens een probleem oplost waar we allemaal mee zitten. Met een oplossing die we nu nog niet eens kunnen bedenken. Dus het gaat echt over die creativiteit en the next wave, the next generation of Caribbean entrepreneurs.
A relação entre Holanda e o país ng Caribe holandês sigue ocupar um papel importante na agenda político. Essa que mostra que o liderazgo do Ministério de Relações do Reino vira de grande importância. Agora que o senhor Erik van der Burg ocupa o cargo de mandatário responsável pela carteira aqui, houve atenção a cair sua experiência de governação e o rol que ele desempenha em fortalecer a cooperação entre Holanda, Aruba, Curaçao e Sint Maarten. No quadro de visita do secretário de Estado, Sr. Erik van der Burg, nos e Telenotícia preparar uma biografia cortico para a comunidade por conhecer mais de acerca do trajeto político e profissional do mandatário holandês. Erik van der Burg, um político holandês do partido VVD, nasceu em Amsterdam riba 9 de outubro de 1965. Ela construiu uma carreira de bastante anos em administração pública, começando em política local na Amsterdam Zuidoost e depois serviu como membro do Conselho Municipal de Amsterdam e concejal durante vários anos, com responsabilidade na área de bem-estar social, deporte, planificação urbana e salubridade. Na nível nacional, Van der Burg abrirá membro da Eerste Kamer em 2019 e depois, em 2022, agora nombrado como secretário de Estado para Asilo e Imigração no gabinete de Mark Rutte. Durante o período ele estava responsável pela carteira difícil de imigração e asilo, um tema que estava em centro de debate na Holanda. Depois de servir como membro da Tweede Kamer, Van der Burg assumiu um cargo novo em fevereiro de 2026 como ministro para Relações de Reino e Governo Efetivo do gabinete de Rob Jetten. De função aqui é encarregado do fortalecimento de relações entre Holanda e outros países do Reino, incluindo Aruba, Curaçao e Sint Maarten, además de modernização de serviço público, digitalização e redução de carga administrativa para cidadãos. Erik van der Burg está ampliamente conhecido como um político com ampla experiência administrativa com um enfoque prático de governação. Seu nomeamento de carteira de Relações de Reino põe sua pessoa em um rol importante de fortalecimento de cooperação entre Holanda e o país caribense de Reino Holandês. E televidente nos tem visita do secretário de Estado, Sr. Erik van der Burg, em estúdio junto conosco aqui na Telearuba e Angie Dereks lo realizou uma entrevista com o mandatário que ainda lo trata diferentes tópicos de interesse para Aruba no momento aqui, como também para o país do Caribe holandês e Reino em geral. Angie, boa noite, adelante. Muito dank, Ivo. E sim, televidente, maneira nós mencionamos anteriormente, nós temos hoog bezoek ao in studio. Nós temos visita no estúdio de Telenotícia, de heer Erik van den Burg. Nou, de staatssecretaris voor de Koninkrijksrelaties van het Koninkrijk der Nederlanden. De staatssecretaris eigenlijk brengt momenteel een officiële werkbezoek hier aan Aruba. En tijdens zijn bezoek voert hij eigenlijk gesprekken met onder andere gouverneur, minister-president, de heer Mike Eeman, en minister van de Koninkrijksrelaties, Onderwijs, Jeugd en Innovatie en Sport, mevrouw Gerlin Kroes. En vanochtend bezocht hij de Universiteit van Aruba, waar hij een presentatie kreeg over het Kingdom Startup Program. Binnen dit programma werken eigenlijk studenten uit Aruba, Curaçao en Sint Maarten samen aan de ontwikkeling van de ondernemerschapsvaardigheden en innovatie. Daarnaast willen wij vanavond met de secretaris ook spreken over een onderwerp dat veel afgelopen weken veel aandacht heeft gekregen, namelijk de voorgestelde Rijkswet houdbare overheidsfinanciën in Aruba, beter bekend als HOFA, en de actuele discussie die hierover binnen Aruba wordt gevoerd. Staatssecretaris Erik van den Burg, hartelijk welkom bij Telenotícia. Dank dat u uw tijd heeft vrijgemaakt om ons vanavond bij ons in de studio te zijn. Staatssecretaris, u bent inmiddels enkele dagen op Aruba. Wat zijn voor u de belangrijkste doelstellingen van dit werkbezoek? Aantal redenen. Ik ben hier al vaker geweest. Dit is volgens mij mijn 8e keer op Aruba. En in deze rol als staatssecretaris van Koninkrijksrelaties mijn 3e keer in de afgelopen 4,5 maand. Het gaat om een aantal dingen. Ik vind dat ik Aruba nog beter moet leren kennen. Want dat maakt het voor mij mogelijk om ook in Nederland mijn rol te kunnen spelen. En ook op te kunnen komen voor datgene wat noodzakelijk is op Aruba. 2, ik wil de samenwerking tussen Aruba, Nederland en ook de andere 2 landen binnen het Koninkrijk versterken. Ik denk dat het heel belangrijk is als wij ervoor zorgen dat het Koninkrijk nog sterker wordt. En 3, ook gewoon praktisch overleggen met, zoals u al zei, minister-president Eeman en de ministers.
Oké, u was vanochtend een bezoek bij de Universiteit van Aruba voor wat betreft presentatie over het Kingdom Startup Program. Waarom vindt eigenlijk Nederland het belangrijk om juist dit soort projecten, waarin jongeren uit Caribische landen samenwerken, te ondersteunen? Dat vind ik belangrijk omdat wij zien dat het buitengewoon goed gaat met bijvoorbeeld Aruba. Als het gaat om de economie draait hier heel erg goed. De overheidsfinanciën draaien ook heel erg goed. Over een paar jaar doet Aruba het beter dan Nederland als je kijkt naar staatsschuld en begrotingsoverschot zelfs dit jaar al in plaats van een tekort zoals in Nederland. Maar we zien ook dat Aruba, net overigens als Curaçao, heel erg afhankelijk is van het toerisme. En dat kan meezitten, zoals nu, maar dat kan ook tegenzitten. Dus ik denk dat het belangrijk is dat we samen kijken hoe we de economieën op Sint Maarten, Aruba, Curaçao en uiteraard ook Nederland verder kunnen versterken. En daarvoor is ondernemerschap belangrijk. En wat wij dus doen, is hier de kennis van studenten van Sint Maarten, Curaçao en Aruba bij elkaar brengen. Ik heb alleen wel gezegd vandaag dat ik het belangrijk vind om daar ook studenten van Nederland aan toe te voegen. Zodat we met elkaar kunnen kijken, hoe maken we het Koninkrijk sterker, hoe maken we onze economieën sterker en het belangrijkste, wat kunnen we van elkaar leren. Oké, en staatssecretaris, als we eerder hadden gezegd dat niet uw eerste bezoek is aan Aruba sinds uw benoeming in februari. In maart was u hier ook aanwezig tijdens de viering van Dia de Himno en I Bandera, een bijzonder moment waarop Aruba niet alleen het 50-jarige jubileum van de vlag en het volkslied vierde, maar ook 40 jaar status aparte. Ja. Tegelijkertijd was er buiten Fort Zoutman een demonstratie van een groep van de bevolking die hun zorgen uitte over de voorgenomen Rijkswet houdbare overheidsfinanciën, HOFA. En u bent toen persoonlijk met de demonstranten in gesprek gegaan en u gaf aan dat Nederland van mening is dat HOFA uiteindelijk kan bedragen aan gezondere overheidsfinanciën en lagere financieringskosten voor Aruba. Sindsdien in de maatschappelijke discussie alleen maar verder toegenomen. De Raad van Advies van Aruba en ook de Raad van State hebben inmiddels een advies uitgebracht over het wetvoorstel. Als u vandaag terugkijkt op die ontmoetingen met de demonstranten en de ontwikkelingen van de afgelopen maanden, hoe kijkt u naar het debat dat op Aruba over HOFA werd gevoerd? Nou, om te beginnen is het natuurlijk gewoon heel goed dat het debat wordt gevoerd. En dat is inderdaad op zo'n moment, als de koning hier is, demonstranten ook de ruimte krijgen om te demonstreren. Want dat is het mooie, we leven alle twee in landen waar gewoon iedereen zijn mening kan geven, waar journalisten kritische vragen kunnen stellen, waar vakbonden kunnen demonstreren. En ik heb toen ook, omdat de koning moet buiten de politiek blijven, dus vandaar dat ik met de demonstranten ben gaan spreken. Dat was een goed gesprek volgens mij. Het was kort, want ik moest natuurlijk bij de koning in de buurt blijven. Maar het was wel een goed gesprek, waarin ik ook aangegeven waarom ik denk dat het belangrijk is dat de HOFA en de landsverordening doorgaan. En waarin zij aangaven waarom zij het niet met mij eens waren. Kijk, en ik heb gezegd, het is buitengewoon belangrijk dat we verder gaan met het versterken van het Koninkrijk. En daar kan de HOFA bij helpen. En het zorgt er ook voor dat geld wat nu betaald wordt aan Amerikaanse banken als rente voor leningen minder betaald hoeft te worden, maar omdat Nederland lagere rentes rekent dan de Amerikaanse banken. En dan kan er veel meer hier geïnvesteerd worden in de economie van Aruba, in woningbouw, in zorg, in de aanpak bijvoorbeeld van het gebied van de raffinaderij, in de noden van de Arubaanse bevolking. En daarom ben ik een groot voorstander van de HOFA en dus ook van de landsverordening. De landsverordening is van de Arubaanse overheid, zal ook hier behandeld moeten worden. Ja. En ja, als ik de kans krijg, zoals nu, zal ik ook uitleggen waarom ik denk dat het belangrijk is dat de HOFA doorgaat. Maar ik heb ook gezegd, zowel in Nederland als hier, omdat zowel de Rijkswet door het Nederlands parlement moet, als hier de landsverordening moet worden aangenomen, heeft uiteindelijk de volksvertegenwoordiging van het Arubaanse volk het vetorecht of hier komt ja of nee. Want zonder landsverordening gaat de Rijkswet ook niet in. U gebruikt ook regelmatig de metafoor dat het Koninkrijk bestaat uit 4 gelijke zussen. Wat bedoelt u precies met deze metafoor? 4 gelijke zussen. Ja, alhoewel ik zelf alleen maar broers heb, heb ik inderdaad de metafoor gekozen van de 4 zussen. Wij zijn binnen het statuut, wat functioneert en waar ook is opgenomen dat we sinds
10-10-10 4 landen in het Koninkrijk hebben. Aruba, Curaçao, Sint Maarten en Nederland. En dat die 4 landen gelijkwaardig zijn aan elkaar. En dat het dus niet zo is, zoals nog wel eens wordt gedacht, dat je Nederland als een soort moederland hebt met 3 dochters. Nee, de 4 landen zijn gelijk. Nederland is niet meer dan Sint Maarten of Curaçao. De landen zijn gelijk aan elkaar. Dat heb ik proberen uit te drukken met die 4 zussen. En het tweede wat ik daarmee bedoel te zeggen, als je inderdaad 4 zussen bent of 4 broers, dat maakt in die zin niet uit, dan kun je ook alles tegen elkaar zeggen. Ik weet niet of u toevallig zussen of broers hebt, maar juist als je familie bent van elkaar en je staat inderdaad gelijk naast elkaar, dan kun je elkaar ook zeggen, hey, dit heb je niet goed gedaan. Of dus, ik doe nu even alsof wij broer en zus zijn. U zegt tegen mij als broer, dit heb je niet goed gedaan. Dat vind ik dus ook het belangrijke. Zeg elkaar wat je werkelijk van iets vindt, om elkaar sterker te maken. Want je weet namelijk, je houdt van elkaar. Ja, en ook trouwens, veel mensen op Aruba zeggen vervolgens, als wij werkelijk gelijkwaardige partners zijn, waarom kiest Nederland dan voor een rijkswet? Terwijl Aruba zelf heeft aangegeven bereid te zijn streng financieel toezicht te organiseren via een eigen begrotingskamer. Waarom is dat volgens Nederland niet voldoende? Ja, kijk, toen was ik nog geen staatssecretaris, want ik ben nu staatssecretaris voor 4,5 jaar. Voor 4,5 maand, niet overdrijven, 4,5 maand. Maar er is door de vorige regering van Nederland en de vorige regering van Aruba is gekozen om het te doen met een rijkswet en daaraan gekoppeld de landsverordening. Dat is al bijzonder, want het had ook gewoon alleen met een rijkswet gekund. Maar er is dus door de vorige regering gezegd, nee, van beide, van wij gaan het doen met een landsverordening en een rijkswet, om op die manier juist ook de gelijkwaardigheid te benadrukken. Want een rijkswet zou komen in het parlement van Nederland. En doordat we hebben gezegd, die rijkswet komt in het parlement van Nederland, maar we doen daarnaast dus de landsverordening. En zonder landsverordening gaat de rijkswet niet in. Laat je dus zien dat de 2 overheden, de 2 parlementen, zeg ik eventjes, gelijkwaardig moeten beslissen. Dat is de achtergrond daarachter geweest. Er had in het verleden ook op een andere manier voor gekozen kunnen worden. Daar is niet voor gekozen. Maar ik denk dat het belangrijkste nu is dat je hebt van beide parlementen toestemming nodig via de landsverordening en de rijkswet. Dus het kan niet worden ingevoerd zonder dat de Arubaanse politieke vertegenwoordiging daarmee akkoord gaat. En dat laat juist ook zien, het is niet Nederland die iets oplegt. Het is 2 landen die samen beslissen, zo gaan we het doen. En dat blijkt ook, want u noemde net ook de adviezen die nu zijn binnengekomen. En de regering van Nederland en de regering van Aruba gaan nu samen kijken hoe we die adviezen van de Raad van State en van de adviescommissie hier, hoe we die gaan verwerken in de definitieve teksten, zowel van de landsverordening als van de Rijkswet, die dan naar de parlementen toe gaan. Laten we zeggen, als de Rijksministerraad straks via Hof besluiten neemt over de Arubaanse overheidsfinanciën, hoe blijft volgens u dan de democratische verantwoording gewaarborgd? Nee, geen misverstand daarover. Als wij straks, wat ik heel erg hoop, ik hoop echt in het belang van de Arubaanse bevolking dat de landsverordening en de HOVA allebei doorgaan. En dat dus de Arubaanse overheid gelden kan lenen van Nederland in plaats van Amerikaanse banken die een dubbele hoeveelheid rente betalen. Dat is wat er in die wetten staat. En als dat zo is, dan beslist er maar 1 orgaan over hoe het geld verdeeld wordt. En dat is de politiek hier. Dus de regeling gaat over de herfinanciering van leningen tegen een veel lager tarief. Maar hoe het geld verdeeld wordt, dat beslist alleen de Arubaanse politiek. Ik ga niet zeggen, nog iemand anders in Nederland, je moet je geld daarin uitgeven of je moet geld daarin uitgeven. Dat beslissen uw politici hier. En zo hoort het volgens mij ook. Dus eigenlijk, daar ligt uiteindelijk de grens tussen de gezamenlijke verantwoordelijkheid en ook binnen het Koninkrijk en de autonomie van Aruba. De autonomie van Aruba geldt overigens ook voor Curaçao en Sint Maarten, want die hebben al vergelijkbare regelingen met Nederland. Die kunnen al veel goedkoper lenen. Daar geldt eigenlijk al hetzelfde voor. Dat is op 10-10-10 is dat wel voor Aruba voor Curaçao en voor Sint Maarten geregeld. Niet voor Aruba.
Dat had onder andere te maken met de status aparte, die natuurlijk hier al sinds 86 gold. En dus eigenlijk wordt hiermee een fout, zou ik bijna zeggen, hersteld van 10-10-10. Maar daarbinnen hebben dus gewoon Curaçao, Sint Maarten en Aruba, overigens ook Nederland, gewoon volledige autonomie over hoe het geld verdeeld wordt. Bent u van mening dat eigenlijk de bevolking van Aruba misschien een misinformatie heeft, waaronder de HOFA? Daar heb ik geen mening over. Want kijk, ik zal verdedigen waarom de HOFA er moet komen. En ik hoop dus dat daarvoor de landsverordening wordt aangenomen. Maar hoe hier de politiek praat met haar kiezers, daar moet ik geen mening over hebben, want ik ben die zus. Ik ben niet de moeder. Want anders zou ik namelijk moeten zeggen, 3 dochters, en in dit geval dus 1 dochter, die doet het niet goed. Nee, ik ga niet over hoe de politiek hier zijn werk doet richting de kiezer. Daar gaat de politiek hier over, zowel coalitie als oppositie. Net zo goed overigens als omgekeerd, hè? De minister-president van Sint Maarten of van Aruba of van Curaçao niet moet gaan zeggen hoe de oppositie het in Nederland doet en aangeven dat hij vindt dat het anders moet. Daar ga ik niet over. Minister, de heer Erik van der Burg, heel erg bedankt voor uw tijd hier bij Telenoticia. Misschien wilt u iets meer naar de bevolking, iets richten, gezien uw bezoek hier op Aruba, want morgen heeft u een ander programma. Dus ik weet niet, dit is u nu een tijdje om te richten bij de Arubaanse bevolking. Ja, daar moet ik wel terughoudend in zijn, want ook daarvoor geldt. Ik moet eigenlijk niet de boodschap vertellen aan de Arubaanse bevolking. Dat moeten de politici hier doen. Maar het mogen duidelijk zijn dat ik denk dat als we elkaar kunnen helpen, en daar helpt de HOVA in mijn ogen bij, om verder te investeren in het raffinaderijgebied, in de wegen, in de zorg, in het onderwijs, in de sport, in de samenleving hier, dan denk ik dat daarvoor die HOVA buitengewoon belangrijk is, de landsverordening belangrijk is. Los daarvan, los van de HOVA, want het is een wet, moeten we gewoon de komende jaren met elkaar kijken hoe we de banden tussen Aruba en Nederland, maar ook tussen Aruba en de andere 2 landen in het Koninkrijk, dus eigenlijk alle 4, hoe we die met elkaar kunnen versterken. Daar gaan we het wat mij betreft ook eind van dit jaar over hebben. Want dan willen we met de 4 landen ook bij elkaar komen om stil te staan bij hoe gaan we samen nog veel meer samenwerken met elkaar. We hebben gezien hoe belangrijk het Koninkrijk ook is. Denk even terug aan 3 januari, toen het luchtverkeer stil kwam te liggen, toen de Amerikanen Venezuela, gewoon onze buren, daar binnenvielen. Dan is het belangrijk om ons Koninkrijk samen te kunnen helpen. Maar ook bij de aardbeving zagen we ook dat we samen geholpen hebben met elkaar. Samen, samen, samen. Dat is de boodschap. Alles samen. Zeker. Staatssecretaris Van der Burg, hartelijk dank dat u vandaag bij ons in de studio bent geweest. Dank voor uw toelichting op uw werkbezoek van Aruba en ook voor uw visie op de actuele onderwerpen die momenteel leven bij onze gemeenschap. Wij wensen u nog een prettige verblijf op Aruba en veel succes met de rest van uw programma. Dank u wel. U ook, dank u wel. En wellicht tot een andere keer. Ja. E assim na emissora televidente Orange Bolbe Inspiring Corner ta abri na Welcome Plaza. Também Aruba está preparada para receber a visita de Buque Arc 24 de julho. Você vai grato, queira conosco. Masha bien onderlinge hulp. 40 años es seguro de entierro más grande y es un mejor servicio. Por ejemplo, cobertura gratis hora viaja y hora segura mucha nada. La generación en Caba es un día más sólido. ¿Dónde mi bola queda? Día Nacional para Cuidaruba. Ya sabra 25 de julio. Topanos en Turskina, Dinos Isla. Aruba, Danos Tour.
iniciativa especial que pone énfasis en inclusión, creatividad y independencia económica, guardo inaugurar recientemente en Welcome Plaza, Inspiring Corner, un negocio nuevo camino de personas con limitación por exhibir y vender productos artesanal. El proyecto tiene como meta para dar a personas con limitación una plataforma para compartir el talento con la comunidad y fortalecer la participación en la economía local. Tour é produto não que está aqui dentro agora trabalhando door nos próprios clientes não que tá participar na taller social e sociale werkplaats die Fundação Sonrisa e está projeto piloto que nós começamos com ele em setembro ano passado diz teste para com ele também e está éxito rotundo dus dankie na minister Mike Iman, também ministra Cecília e também ministra de Assuntos Sociais vai atrás para querer de nossa visão para participar, para dar uma oportunidade a pessoas com limitação também para virar parte do mercado laboral e de turismo. Tudo o que nós fazemos está trabalhando com criatividade de nossos clientes, mas também de líder que está hobby criativo. Então a ideia está para nós trabalhar souvenirtje, rond na Welcome Plaza de hobby souvenir, mi mesa cada rond kirato, pero esa aqui não trabalha na mão com para nos clientes não, pues turistas não que trabalha aqui não, com o barco não cruzeiro, não solamente vai com souvenir de Aruba, não vai com pida alma de Aruba. Essa aqui é começar ano passado, nós somos cercados do ministério e com nós para cooperar e chega na uma assistência para trampolim, para trabalho. No momento é também nós a sostener essa aqui de viagem, somente querer essa uma oportunidade para nós demonstrar também que toda gente merece chance e pessoal de viagem e botar o grupo aqui não pode incluir facilmente na comunidade. De maneira vou provar que nós temos quiosco que tem lo que não chama prime location. Seguramente essa aqui está dando a oportunidade também para demonstrar na nossa comunidade, para os visitantes também que toda gente está incluída no mundo aqui da nossa comunidade na Aruba. Aruba está preparada para receber visita especial for de Colômbia e buque ARC 24 de julho, que está estacionado em WAF de Aruba for de 17 até 20 de julho. A visita forma parte da celebração oficial do Dia de Independência de Colômbia e oferece programa amplo de atividade cultural, visita na riba diferentes buques e diferentes eventos para fortalecer o laço de amistade e cooperação entre Colômbia e Aruba. Consulado de Colômbia na Oranje está a invitar a comunidade para formar parte da celebração única aqui, que põe enfoque na história, cultura e tradição colombiana. Este fin de semana vamos a recibir la visita del buque ARC 24 de julio. Es un buque que su principal característica es que fue construido totalmente en Colombia. Entonces nos va a visitar el puerto de Aruba. Ese buque llega el día viernes, arriba el día viernes a las 8 de la mañana y pues digamos lo vamos a recibir en compañía del primer ministro a quien hemos invitado para que nos acompañe en el recibimiento del buque. Durante el día habrán visitas a partir de las 9 de la mañana, las personas, todos los arubianos podrán acercarse al muelle turístico y allí podrán visitar el barco. El horario de atención del barco va a ser de 9 de la mañana a 6 de la tarde. Igualmente el día sábado también lo pueden visitar en el mismo horario y el día domingo va a ser de 11 de la mañana a 6 de la tarde. Ese primer día será el recibimiento, el segundo día vamos a tener una sesión especial con todos los periodistas a las 11 de la mañana, los cuales están todos cordialmente invitados y tendrán la jefe de comunicaciones del barco hará un recorrido por el barco, les explicará y los acompañará, es un recorrido más o menos como de 30 minutos. Y el día domingo, coincidiendo con la visita del buque, celebraremos el Día de la Independencia de Colombia, que es el 20, un lunes, lo vamos a celebrar el día domingo. Son los 216 años de la independencia de Colombia que se
realizó en el año de 1810, el 20 de julio. Entonces la vamos a celebrar entre las 9 y las 11 de la mañana. Y para esa celebración hemos invitado a diferentes personalidades del mundo de Aruba. Hemos invitado al primer ministro, están invitados los ministros, parlamentarios, los cónsules, invitados especiales, empresarios y en general el público que quiera acompañarnos va a ser al lado del muelle, en el muelle turístico de Aruba. No se requiere ningún tipo de identificación especial, la entrada va a ser por la puerta número 4 del muelle turístico. Sí, es una invitación particularmente al pueblo colombiano, pero igualmente están invitados todo el pueblo arubiano y todas las diferentes nacionalidades que se encuentran radicadas en la isla. A partir de las 11 el día domingo. Masakirato Ibero-American High School a celebrar um momento especial com seu graduado. Também, 2 princesas logra título ng importante de certame de beleza na República Dominicana. Queda conosco esta back emissora. Bota claro para subir el siguiente nivel, más ligero y más duradero. Van a comenzar a aventura. Sube iamigo.com y escoge tu plan. Juntos nos por lograr más. Hotel Aruba. O canal oficial para FIFA 2026. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island 3 times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic, and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Um momento de orgulho, alegria e logro acadêmico a marca a cerimônia de graduação de Ibero-American High School que tomou lugar recentemente. Durante o evento especial, os estudantes vão celebrar o fim de capítulo importante da vida educativa, mientras que estão preparar para o seguinte passo na universidade e na carreira profissional. Família ng amistad ng docente nang reunir para compartir em celebração e reconhecer o esforço e dedicação de graduado. Well, toda classe que grada awe nós está começar com nós tem primary nang muitas de onderbouw nang e nós tem classe de ESL também com muitas de espanhol que tá assim em parte inglês que tem preparatório para bem high school e nós tem muitas de high school mesmo. Com a vai contamos aqui com você começar a tem que awe muitas de grado. Well, que vai hope bom
nós estamos aqui progresso de muito não, em eleição rural em parte de ESL, nós começamos com um sistema novo de comparar a parte espanhol para inglês, então ela vai hobby bom aqui que men aqui nós temos resultado para hobby mais positivo comparado com a ano anterior. E quanto muitos sopianos que participam disso aqui? Atualmente nós temos 44 muitos em total que estão graduados na Ibero. Você está todo candidato que vai para o curso aqui? Cada turno se não que vai para o curso aqui, se não que acabando a escola, tem basta de não que vai no preparatório para seguir estudar no exterior. Que é passo não tá depois já que não tem muito aqui? Well, vooral is não que acabando high school, não tem oportunidade hoje para seguir estudar no exterior, para lo qual não quer fazer na carreira. E tem não que tá decidir de que ano aqui não na Aruba, a experiência de trabalho, essa e de não bisa separar na placa, então para não preparar o seguinte ano para vai. Que me quer não nada, então melhor preparação para nada também, então para não vai melhor preparar. Quando vai indo com multimédia, mesmo que você está bem atualmente? Well, em multimédia também no hobby bom, bom tá com o Ibero tem cooperação com a escola no exterior, fora na Holanda e na América, então e não tem botem oportunidade para seguir. Atualmente nós temos como 6 ou 7 estudantes na Holanda que estão estudando dentro da parte de multimédia, que está de verdade full de production, full de lo qual não quer vir. Então, se não um exemplo, tem não que está estudando somente cameraman, porque cameraman só é que vir professional cameraman. Outro não está estudando dentro outro rating completo para não ser full lo que está é parte de produção. Que me é também um hobby bom, nós também ter vista também na Holanda, então nós reparar que nosso nível de educação dentro parte de multimédia tem o mesmo nível que não dentro parte de high school. A Back Aruba, Miss Teen Model Universe 2026 Valentina Marveia e Baby Model Universe Shaideli Bukhout. Durante uma entrevista, ambos candidatos explicam mais de a última participação no certamen na República Dominicana. Ela vai ouvir bom de lo que mais espera. Eu me tá nervous, para mim tá nervous. E danke na tour me apoio nang atrás de mim, da chess, que sabe para lograr aqui. E a noite final, me senti nervioso, sim, nervioso, pero me está proud por apresentar Aruba na lugar internacional. Aqui na minha mama, minha tata, quando pora make this happen, porque é sonho award hecho realidade, sonho que eu foi chiquito, vim apresentar Aruba e danke Deus nos para make it today. Ele vai apresentar Aruba! Como passa o weekend aqui? Bom, de hobby de meu amor de minha mama. Como é a apresentação? Bom. Sim, para preparar, pé? Sim. Quem quer do não dar aqui, pé? Quem quer do não dar? Tá rende. Sim, disse quem rende tá? Mami com papi. Mas bem na Valentina e Shaideli com um grande logro no mundo de beleza na República Dominicana. E tem outra notícia, a temperatura não alta durante o zomer aqui porta peligroso para a saúde, de mais calor por afetavelmente. De no segmento de saúde, Fabiola Ángela Hernández explica-nos com calor extremo por afetar a saúde mental. Calor extremo porta peligroso para a saúde, pero também para o cérebro. When we feel hot, we are physically uncomfortable, and it makes it much more difficult to regulate emotions, feel calm, patient, and make decisions. Uma pessoa pode experienciar calor extremo por sentir estresse, triste, depressivo e com ansiedade. Heat mimics anxiety. Symptoms such as sweating, racing heart, dizziness. These are common to being overheated and anxious, and your brain can mistake the two. Cool down your body quickly by drinking some cool water or placing a washcloth on your wrist or behind your neck for 60 seconds. Como também é importante para dormir bom e bem para como vai dormir. Anything that is going to help to cool down your bedroom is going to be a game changer for your sleep and your mood during the heat. De Fabiola Ángela Hernández, para Telenoticia.
Aqui rato televidente da Internacional tem update de caso lamentável de jovem puertorriqueño que perde sua vida durante uma operação estética na Colômbia. Espanha a celebrar em grande passe para a final de Copa Mundial 2026. Tudo isso aqui na mais na Camila. Está começar com sonho que está desarrollar e que está diferente para cada persona. Pero tú te llega no mesmo ponto. Toma o primeiro passo para virar dono de bocas. Com a Aruba Bank, o primeiro passo está incluir a guia como mester e com a oportunidade para ganhar de 5.000 florin. Visita nosso website e traga bolsita via e-appointment AWMS. Aruba Bank, viva uma experiência superior. Término y condiciones aplicables. En un mundo que cambia cada segundo, la información es poder. Primera Plana te presenta los hechos más relevantes del día con análisis, contexto y la mirada global que necesitas para entender lo que ocurre en Aruba y en el mundo. Noticias confiables, objetivas y oportunas, de lunes a viernes a las 6:30 de la tarde y en nuestras repeticiones. Primera Plana, el mundo en tu pantalla. Me está sentido orgulloso del ministro Mike Eman. Es un ministro que da todo por su país. Cada día quiere ver su isla más bonita. Lucha por que su isla crezca, ver el fruto y que todos nos sintamos orgullosos. Por eso él da todo, más de lo que él puede dar. Pero como esto es una isla turística que no es de un solo, es de nosotros todos. Debemos cuidarla, comportarnos y luchar y seguir adelante y darle gracias a Dios que nos tenga 10 ministros más buenos y responsables como Mike Eman. Gobierno de Aruba. Nos, Taipa Pueblo. Mainta turja luna jaranson e jabiarna di nuevo para Sonori Mainta. Síguenos riba YouTube de Telearuba. Telearuba, Bo Planta Nacional. Salud. Salud. Nos Mainta. E no segmento internacional, Espanha está em final do Mundial de Futebol 2026, depois de enfrentar a França e ganhar 2-0. Também caso de cirurgia estético fatal na Colômbia, que a jovem puertorriqueño, a perder sua vida, está dentro de uma etapa legal nova. E mais de 6.000 atletas lograron protección médico y policial durante el Gran Centroamericano y del Caribe. Fabiola Ángela Hernández tiene el siguiente detalle. Tras más de un mes de espera y un complejo proceso legal, los restos de Christopher Rodríguez León serán exhumados del cementerio central del municipio de Cúcuta, en Colombia. Me reuní con la señora fiscal del caso, la doctora Alejandra Garcés Bedoya, a quien le solicité muy respetuosamente por medio escrito, mediante una petición, que me fuese realizada la orden de entrega, de exhumación y entrega del cadáver de Christopher, a lo cual chequearon que se contara con todos los procedimientos y todos los requisitos atinentes a nuestra normatividad penal y se ajusta pues a que la solicitud fue favorable. En horas de la tarde, a eso de las 3 de la tarde, me entregaron los oficios en donde pues ya la señora fiscal ordena que me hagan entrega del cuerpo el día de mañana por parte del Instituto de Medicina Legal. Tengo los oficios por parte de la Fiscalía para que tú los puedas chequear. Ya están. El joven de 29 años fue sepultado junto a otros 15 cuerpos luego de una operación estética que se realizó a manos de un cirujano plástico colombiano, contra quien ahora se tomarán acciones legales. Así que la acción legal hasta el momento sería solamente contra la institución que le realizó la operación a este joven.
por medio del cual se produjo la muerte. Sí, señora. Eso es lo que ya estoy adelantando por medio de los investigadores y obviamente en asocio con la Fiscalía General de la Nación. La familia de Christopher tenía esa preocupación de que se le realizara una autopsia. Mencionaste que ya esa autopsia se realizó, así que tenemos claro cuál fue la causa de muerte de Christopher. La tendré en el momento en que me entreguen el protocolo, pero ya está hecho, sí, señora. La exhumación marca un paso crucial para que la familia del joven ponceño finalmente pueda darle el último adiós en su tierra y cerrar este doloroso capítulo. Luisa Benítez, Noticentro. El Estado dotará a los atletas de un seguro médico, mecanismo que posibilitará el acceso a los servicios, según el director del Servicio Nacional de Salud. La misma prótesis de cadera, la misma cirugía de clipaje que se le hace a nivel craneal en un centro privado, se le hace en un centro público gratuitamente. El doctor Julio Landrón explicó que tiene más de 500 médicos para atender las eventualidades de salud que sufra cualquier deportista antes y durante el evento. Darío Contreras, el Nearia Lora, el Hospital de Marchena de Bonao, el Hospital Traumatológico de La Vega, todos los hospitales de la República estarán a disposición también para los Juegos y para los que vengan extranjeros a los Juegos. Los participantes a los Juegos Centroamericanos y del Caribe comenzarán a llegar al país en unos días, para lo cual se ha dispuesto un dispositivo de seguridad, según el vocero de la uniformada. Las medidas de seguridad estarán desplegadas desde los distintos aeropuertos, así como en las distintas sedes donde se estarán escenificando estos importantísimos juegos. El coronel Diego Pesqueira dijo que se utilizarán los agentes que sean necesarios para proteger de los delincuentes a los atletas. Desde la Policía Nacional estamos integrados en cuerpo y arma a este gran operativo que, reiteramos, encabeza, direccionan nuestros hermanos de las Fuerzas Armadas. A partir de este viernes, por el Aeropuerto Internacional de las Américas comenzarán a llegar masivamente los atletas que competirán en la actividad deportiva internacional pautada para el 24 de este mes. Vladimir Núñez, Noticias SIN. La victoria de la selección española llevó a que cientos de aficionados celebraran esa victoria y pase a finales del Mundial hasta altas horas de la madrugada. En el caso de Madrid, muchos lo hacían en el centro de la ciudad, concretamente tomando el Paseo de la Castellana y la Plaza de Cibeles, transmitiendo así su ilusión por un hito que no ocurría desde hacía 16 años. La última vez que la Roja pasó a una final ocurrió en 2010 en Sudáfrica y ustedes saben cómo terminó en esa ocasión, con la victoria sobre el torneo. Pasadas ya varias horas de esta celebración, hay quien todavía amanecía con la resaca de esas celebraciones y sobre todo de la ilusión generada. Fíjense si no lo que me comentaban algunos aficionados. Bueno, pues una sensación de españolismo, de conjunto, de equipo y de que, bueno, ganamos a los franceses muy bien, muy superados y bueno, estupendo. Yo a partir de que metió el primer gol, después ya lo dejé hasta casi el final del segundo, porque es que los nervios me pillan. ¿Contra quién te gustaría que jugase España, Inglaterra o Argentina? Es que tela. Pero yo prefiero Inglaterra. Quizás Inglaterra. Creo que Argentina puede ser un rival que es más difícil de esperar cómo va a jugar. Quizás es más predecible Inglaterra. Yo prefiero Inglaterra. Yo también. ¿Por qué, Emilia? Porque Argentina no me inspira confianza, hay como mucho favoritismo, entonces mejor Inglaterra. Ya sea Inglaterra o Argentina, cualquiera de los dos será un rival de altura contra el que la Roja deberá medirse este domingo. Una final que sin duda será seguida por miles, si no millones de personas aquí desde España para ver si la Roja se hace ahora con su segunda estrella. Televidentes aqui da Turpa Telenotícia, boa noite. Seguida em sintonia de Telearuba para a melhor programação. E agora sim, nós a conhecer quatro selecionam que vão batalhar contra outro já domingo ou em final de Copa Mundial 2026. É adrenalina não está alto para mirar Espanha batalhar contra a Argentina
Vai título máximo de campeão mundial de FIFA já domingo a E também televidente acorda que por desfrutar de últimos 2 partidos no mundial aqui através do nosso website telearuba.tv. Bota clique arriba our channels e depois bota clique arriba canal 23 e contigo paciência pantalla lo abre. O partido não também está disponível através de Telearuba app. Passa uma feliz noite, tem outro viagem. Boa noite, até amanhã.